We hebben een nieuwtje. Oh. Chillen. Ja! Ja! Ik ben echt zo trots. Goedemorgen. Ja, daar zijn we weer. Ik wil even de week beginnen met zeggen dat Jimmy steeds meer aan het tijgeren is. En ik het gevoel heb dat het wel eens heel snel zal kunnen gaan gebeuren dat hij gaat kruipen. Want als ik hem nou zelfs in die houding zet, dan kruipt hij al weg. Maar hij weet nog niet hoe hij er zelf naartoe moet komen. Maar het kan niet lang meer duren, Jimmy. Maar vliegtuigje is nog steeds het leukste. Of niet? Ik ga even naar de camera toe. Even naartoe. Even eieren aan het koken, want ik ga vandaag voor het eerst Jimmy ei introduceren. Ook om te zorgen dat hij hopelijk daar geen allergieën voor ontwikkelt. En kijken hoe dat hij erop reageert. Ik ga het gewoon door de groentehap doen van vanavond. Dat is broccoli pompoen, dus ik neem aan dat dat wel oké is om te eten, denk ik. Natuurlijk wel hard koken, want ja, het is nog steeds salmonella gevoelig. Net als tijdens de zwangerschap. Daar ben ik meteen aan denken, want ik hou echt niet van een hard gekookt ei. Maar voor de Jim Jim is het natuurlijk wel gevaarlijk als hij zacht gekookt is. Jimmy, wat ben je allemaal aan het doen, joh? Hij is echt al 6 keer rondjes hierin gedraaid en dan knalt hij met zijn hoofd er tegenaan. Maakt hem allemaal niks uit. Uh-oh. Oh. Moet hij naar beneden, Jimmy? Hè? Is het zover? Ga je hem nou echt onveilig maken? Ik denk dat we binnenkort dit ding maar eens even heel gauw naar beneden moeten gaan zetten met jou. Truc te maken. Gaat het? Nou, volgens mij vindt hij het ei wel lekker. Hij trekt zijn mondje goed open. Het mondje gaat goed open, hè? Dit is dus broccoli met pompoen en daar zitten dus kleine stukjes ei doorheen. En je vindt het wel lekker, hè? Goedemorgen. Vandaag staat voor mij in het teken van schoonmaken. Ik heb Jimmy naar het kinderdagverblijf kunnen brengen en ik ben vandaag vrij. Dus super fijn om even heel het huis onder handen te nemen. Ik heb veel te doen, dus ik ga aan de slag. En toen was het dag alweer om. Jezus, ik heb echt mega veel gedaan. Maar wel blij. Het huis is weer fris. En ik heb ook heel de kleertjes van Jimmy maatje 74 in de was gedaan. Want die zal het niet lang meer duren voordat hij die past. En daar ben ik blij mee, want het zijn hele leuke kleertjes. En ik heb iets gekocht. Namelijk een bak bij de Action als badje. Had ik als tip van anderen gezien. En ja, die is tenminste groter dan dit ding. Dus ik hoop dat dat een succes is. Dat was even een kort stukje van hoe vrolijk die was daar nog bij het kinderdagverblijf. De hele tijd lachen. Ik had hem mijn handen net nat gemaakt omdat ik zijn speen had schoongemaakt. Dus ik was hem zo aan het nat spetteren. En dan moest hij dat het zo lachen. Dat vond je leuk, hè? Super vrolijk ook in de auto zit hij er maar aan te kijken. Als ik hem aankijk zit hij zo zo schattig. Jimmy, ga je je nou al overal aan proberen op te trekken? Dat wordt er eentje hoor. Ik denk echt als hij straks een beetje het kruipen door heeft dat hij zo overal gaat er zichzelf omhoog gaat trekken. Jimmy, gekkie. Jimmy, hier zit een knopje. Ja, kijk
uit. Kijk uit, mooi gek. Kijk uit, joh. Kijk uit, joh. Waar ga je naartoe? Draaiertje. Oh. Hoppelpaartje, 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 ho. Herenpaartje, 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 ho. Een damespaard, een damespaard, een damespaard doet zo. Een wild paard, een wild paard, een wild paard doet zo. En er zit een gat in de weg. Vind je zo leuk, hè, Milton? Goedemorgen, Jim Jim. Wat heb je voor leuk pakje aan? Gaan we lekker naar oma? Lekker spelen bij oma? Heb je er zin in? Ja! En, smaak je naar een lekkere donut, Jimmy? Maar goedkoop plastic. Jimmy, je bent zo'n druktemaker. Ik denk dat hij stuit wel ook wel erg vindt. Ja. 1, 2, piep! Wat is dat nou? Nog een keer. 1, 2. Zielig. Hoppa. Piep. Kikkeboe. Hij is van zo. Nou was hij wel geschrokken. Oeh, dat was een Jim. Wat vind je van je nieuwe badje? Agressieveling. Nou, hij heeft ontdekt dat je kunt spartelen in dit bad. Jimmy. Doe eens even rustig, joh. Helemaal losgeslagen. Hé, hé. Oh man, wat een druk te maken. Nou, die bad, nieuwe badje is in ieder geval echt een succes. Hij was in eerste instantie even zo aan het rondkijken. Bleef hij gewoon rustig liggen. Maar toen hij eenmaal door had dat hij nu meer ruimte heeft voor zijn armen en zijn benen, begon hij dus als een malle zo met een vet agressief hoofd zo te slaan. Ja, dat is grappig. En als je dan naar hem keek, dan ging hij lachen. Ja, dus we willen ook nog wel wat dingetjes kopen voor hun bad, want nu heeft hij natuurlijk meer ruimte om ook echt speeltjes erin te hebben. Dus dat is wel leuk. Wat doe jij? Mijn kuiten. Harry. Hallo allemaal, zeg maar even Harry, hallo allemaal. Nee, hier, daar. In de camera bedoel ik. Kijk eens hoe mooi je bent, Harry. Je moet eventjes in de camera kijken. Dan zie je hoe knap je bent. Ja. Ik heb een werkdag er alweer op zitten. Want vanochtend was heel fijn dat Jimmy weer een keertje meteen ging slapen na de fles. Dus ik ben nog even een half uurtje mee gaan slapen. En toen moest ik daarna heel snel haasten om nog op tijd te zijn natuurlijk. Maar dat was wel even prettig. Dus nou snel eten. Thijs is ook over een paar minuten thuis. En dan Jimmy ophalen. Soms halen we Jimmy ook al wel gewoon van tevoren op. Dat we samen eten. Maar ja, hij krijgt nou op de kinderdagverblijf zijn groentehap al. En dan is het op zich wel fijn om zelf nog eventjes rustig te kunnen eten. En dan pas hem op te halen. In plaats van dat je je handen weer meteen vol hebt, Harry. Dat is dan wel prettig. Gekkie. Oh, er kan toch een lachje af. Of vind je het gewoon toch altijd het allerleukste als de camera aangaat, Jimmy? Kan er toch een lachje af.
Ik denk dat ik jou eens even ga temperaturen, want het voelt alsof je een beetje warm bent. Sta je in de fik, Jimmy? In de fik. Hoe sta ik niet in de fik, Hickie? Ik hoop niet dat je verhoging hebt. Kom, ja, ik ga jou de snelheid. Ja? Wat lach jij nou weer, Jim Jim? Even ontspannen, schat, want zo kan ik hem niet in je bil steken. Je bil. Hey, hallo, Jimmy. Niet echt ontspannen wat je nou doet, hè, meneertje. Ja, 76. Dat is wel wat hoger dan normaal, Jimmy. Hij had vandaag overdag heel slecht gegeten ook. Hij wilde geen brood, hij wilde geen fruit, hij wilde geen fles middags. Groente had op zich wel goed. En de flessen van vanochtend en net ook wel goed. Maar ja, in combinatie met rode wangetjes en een beetje zeurderig. Ja, hij zit nou ook in die drie H's of zoiets. Hangerig, huilerig en humeurig. Dus dat is ook wel een dingetje, maar... Misschien dat er dan toch nou eindelijk tandjes aan komen, want die heeft hij ook nog steeds niet. Zo weet je het nooit. Papa is hem aan het omkleden. En dan hebben ze altijd hele verhalen tegen elkaar. Ik weet niet of je het hoort, maar heel schattig. Ik ga me snel klaarmaken. Thijs brengt hem naar het kinderdagverblijf. Laatste dag voor het weekend. Waar ik aan toe ben. Wie is daar? Een heel verkouden meneertje. Die vannacht de hele nacht in zijn eigen bed heeft geslapen. Ik heb er wel redelijk vaak naartoe gemoeten. Maar het is weer een begin. Hij lag alleen wel met zijn arm zo door de spijl toen ik hem vanochtend wakker maakte voor zijn fles. En hij stoot heel vaak 's nachts. Daar heb ik een filmpje van. Ik zal hem even laten zien. Dat is super zielig. Maar ja, je kunt er niet zoveel aan doen. Meerdere keren in de nacht echt zo klabats. Heel zielig. We hebben weekend. En een heel lief tikkertje. Jij niet, nee. Thijs moet werken. En ik heb wel weekend. En we hebben hier, we zijn net op kraamvisite geweest. Bij een hele lieve kleine baby van mijn nichtje. En de Jim Jim is lekker in slaap gevallen. Want hij was hartstikke moe van het kinderdagverblijf. Maar hij was zo lief klein. Ik ben gewoon alweer vergeten dat Jimmy ook zo klein was. Zo mini. En dan is Jimmy echt een reuzenbaby. Oh ja. Jij wou weten hoe dat het geluidje ook alweer ging. Maar goed, Jimmy nou snel naar bed brengen. En dan hebben we een lekker avondje voor onszelf. Ik ben blij dat we lekker op de bank kunnen zitten en niks doen. Weet je, Harry? Ik moet trouwens mijn chest eens voelen. Die begint zo hard te worden. Serieus? Voel je dat? Ja. Dat is beter, hè? Chesty boy! Ja, serieus, moet je maar zo naar, van onder naar boven gaan. Oh ja. Er zit weer spier in. Hier ook. Nieren knijpen. Kudding. Maar dat is beter, toch? Ja, dat is beter, schatje. Je bent goed bezig. Ik heb ook weer hier twee schouders aan elke kant. Ja, serieus? Alleen de vetjes nog, hè? Ja, die moeten daar. Die moeten niet. Nog weg. Is dat lekker? Dat is hoe goed Jimmy zijn fruithapje eet, als het uit een pakje komt. De afgelopen dagen heeft hij niet meer zoveel interesse gehad in zijn fruit vanaf een lepel. Maar toen ging Thijs proberen om zo'n fruitknijpdingetje rechtstreeks eruit te geven. En dat vond jij dus wel heel erg. Ja, die lepel is gewoon niet interessant genoeg.
Ja, zou het dan zijn. Ja, want ik probeerde met de lepel en dan houdt hij op een gegeven moment houdt er gewoon mee op. Wat zit je nou gek te kijken? Ja, ik heb een handdoek op mijn hoofd, dat klopt. Dat heb je nog niet zo vaak gezien, hè? Jimmy is op chic vandaag, want we hebben vandaag 2 kinderfeestjes waar we naartoe gaan, hè, schat? 2 achter elkaar. Dat wordt gezellig. Ja, hij deed zo. Wat? Deed hij? Met de rechterhand deed hij zo 2. Peace. Jimmy, hoogste tijd dat de box naar beneden gaat. Want die is niet meer veilig met jou, hè? Met jouw geklauter. Oh, ik ben eigenlijk niet zo tof als je dat ding helemaal in je mond doet. Ja, straks als er een, ja, is het natuurlijk niet zo groot dat hij door kan slikken, denk ik. Maar ik vind het toch eng. Jimmy. Oké, ik neem hem weer af, dank je. Dank u, dank u. Nou is het alleen de vraag, als deze dadelijk weer daar staat, of dat ik hem dan nog erin krijg. Want het staat op een plateau. En het kan gewoon zo los, toch? Ja, daaronder zitten wel van die schroeven, maar... Hoef je niet vast te leggen, denk ik. Dat lijkt me ook niet, toch? Nee, dan krijg je toch niet opgetild van binnenuit. Maar of dat ik hem er nog ingezet krijg, aangezien ik dan echt... misschien daar te klein voor ben. Maar dat gaan we zo even testen, met jou. Nou, even kijken wat we... Misschien dat het ook gewoon zo kan. Nou, straks als hij gewoon kan zitten, dan is dat geen probleem. Ja. Maar nu, ja, ik kan hem toch gewoon zo neerleggen. Oeh, zo. Ik hoef hier niet per se op te gaan staan, dat lukt wel. Oh jee, ja. En dan? Je gaat hem natuurlijk meteen aan die draad trekken. En eruit te halen. Oh ja, dan moet ik denk ik wel zo, denk je? Zal ik... Nee, dat gaat niet, dan moet ik wel zo. Dat gaat prima. Jimmy, dat gaat prima. Zo, op naar verjaardag nummer 1. Het is ook echt alle twee precies dezelfde tijd. Tussen 1 en 6. Maar goed, wij versplitsen ons wel in tweeën. Doen wij gewoon. Doen we niet moeilijk over het Jim Jim. Oh jongens, wat een dag. Ah, maar we zijn er weer. Wat een dag, schat. Jezus. Het was echt mega druk bij die laatste verjaardag. Maar we hebben een nieuwtje. Jimmy kan tijgeren. Het is echt waar. Hij kan het echt. We hebben, ik zal morgen filmen. Nou is hij denk ik te moe om het te laten zien. Maar ik heb hem nou vandaag en gisteren ook al wel. Maar vandaag vooral ook een paar keer op zijn buik gelegd en met iets ervoor. En hij begint echt zo zijn armpjes weg te drukken dat hij naar voren komt. Dus dat is super cool, Jimmy, dat je het kunt. Je bent moe, hè, schat. Gaan we lekker naar bed. Nou, oké, misschien dat hij het toch al wel kan laten zien. Dus ik leg eventjes de camera neer. En dit dropje doe ik even zijn jas uit. Wie weet, als hij zichzelf ziet, wil hij wel naar zichzelf toe kruipen. Nou, Jimmy, laat maar zien of dat je het kunt. Laat maar zien of dat je het kunt. Ja, waar ben jij, hè? Kruip naar jezelf toe. Ja, goed zo. Kruip naar jezelf toe. Goed zo. Goed zo. Nog verder. Ja. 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 Goed zo. Ja, nog verder. Je bent er bijna. Je bent er bijna. Goed zo, schat. Goed zo. Goed gedaan, hoor. Goed gedaan, hoor. Nou, zoals jullie zien, is dit dus het nieuwe tijgeren. Hij kan het. Hij kan het! Yay! Hallo, wie belt daar? Het is de Jim Jim. Nou, je hebt weer heel veel viezigheid onder je neus. Ja, is dat viezigheid of want ik wou het afdoen, maar ik dacht, ja, misschien is het wel een droog velletje. Nee, het is gewoon viezigheid.
vijf, zes en zeven, kom tel maar mee. Ja, dus ik durf het niet zo goed af te doen. Dat kan gewoon, hè, Jim. We hebben gezellig visite gehad heel de middag. En papa kwam ook nog onverwachts langs, dus dat was heel gezellig. Thijs is nou onderweg naar zijn werk. Jimmy ligt te slapen, die heeft net de fles gehad en hij heeft een hele leuke knuffel gekregen. Echt iets wat hij precies leuk vindt, want er hangt van alles aan wat hij dan de hele tijd in zijn mond kan stoppen. Dus daar is hij al de hele dag mee bezig geweest. Als hij straks wakker wordt, zal ik laten zien hoe dat de tijger nu gaat, want het is gewoon echt in één dag tijd alweer zoveel beter gegaan. Ik legde hem net op de bank en hij was binnen een mum tijd aan de overkant. En als je dat speelgoedje voor hem neerlegt, dan is hij echt meteen erbij. Het gaat supergoed. Ik ben eventjes weer nieuwe groentehapjes aan het maken. En deze keer voor het eerst ook met vlees er doorheen. Dit wordt aardappel met wortel. En dan als ik het ga blenden, dan ga ik er achterham doorheen doen. Dus ik hoop dat hij dat lekker vindt. Maar dat is voor het eerst dat hij dus ook vlees krijgt. Hier is hij weer. Hij moet nog even wakker worden. Hè? Moet je nog even een beetje wakker worden? Hé? Hey? Dan wil je al en iedereen laten zien hoe goed het gaat met het tijgeren. Hé, schatje? Hallo? Ik vraag je iets. Weinig reactie. Oké, Jimmy. Laat zien wat je kunt. Laat zien wat je kunt. Pak hem. Pak hem. Ja, goed zo. Goed zo. Goed zo, nog verder. Nog verder. Kom hem halen. Goed zo. Oh, zo knap van jou. Nog verder. Nog verder. Oh, daar is het vliegtuigje weer. Hier, kruip er naartoe. Kruip er naartoe, goed zo. Ja, ja, ja. Ja! Goed zo, schatie. Dat je daar dan zo trots op kunt zijn. Hè? Dat zoiets lukt. Jimmy, ik ben zo trots op jou. Jimmy is echt niet te houden gewoon. Hij blijft maar gaan nou. Oh jee, ga je nou op de controller af? Wil je al spelen met papa daarop, zeker? Ja, dat is wel een interessant ding, hè? Uh-oh. Niet aan de staart van de hondjes, hè? Want dat ga je straks natuurlijk ook doen. En dat zullen ze niet zo leuk vinden, denk ik. De mix van aardappel met wortel en ham was niet echt een succes. Nou heb ik hem groenteschipje gegeven. En die vindt hij op zich wel lekker. Maar nu heb je alleen nog maar hele kleine stukjes. En hij pakt het dan in heel zijn vuistje. Dus dan kan hij er helemaal niet bij. Ja, dat blijft wel interessant, hè? Dat getippel van de hondjes. Waar zijn ze nou? Wil je er nog eentje? Oh, je hebt er daar nog één. Verstopt. Ja, die zit zeker vastgeplakt aan je hand. Jimmy. Ik heb er nog één. Oh, wacht. Goed vastpakken, hè? Hallo. Kijk eens. Lekker, lekker. Hij bijt echt meteen een stuk af. Lekker chippy. Lekker, lekker. Oh ja, sorry. Dat is voor jullie ook het codewoord, hè? Ik zal jullie zo eten geven. Volgens mij zei ik aan het begin van deze week in de vlog dat ik dacht dat hij aan het eind van deze week zou kruipen of vooruit zou komen in ieder geval. En dat is uitgekomen. Ik ben echt zo trots. Maar hij is nou dus vandaag al heel de dag om het uur weer moe geworden. Dus hij is zeg maar gaan slapen en dan na een uur dat hij weer wakker was, was hij alweer moe. Omdat hij echt non-stop gewoon niet te houden is met het vooruit willen komen. En hij daar natuurlijk super moe van wordt.
Maar goed. De week is weer voorbij. Ik ben benieuwd hoe dat het volgende week gaat. Als ik zie hoe dat hij na gisteren al in vergelijking met vandaag zoveel sneller vooruit komt. Straks ook nog in bed. Voordat we gingen slapen had ik hem even op bed gelegd. En nou ja, hij was gewoon echt niet te houden. Gewoon echt zo grappig. Maar goed. Volgende week zullen we vanzelf wel zien. Ik hoop dat jullie ook weer kijken.